Zaken. Jongen, hou op. Zet. En pak hem. Oeh! Oh nee! Oh nee! Oh nee! Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou, je wil het misschien net leeuwen, maar het is hier alweer ziekenboeg. Eerst weer eerder ziek, toen weer zaken ziek, toen weer zaken 2 dagen beter, weer de weg ziek. En ja, nou is Ildo weer ziek. Buikgriep. En ik jette dat op squallen intreden die zie ik weer. Nou ja, Ildo gaat direct naar de benopvang, dus ik denk dat ze dat te pakken had. Diarree, spuien en ik haar Eriks ben nog net helemaal over. Weer koorts, dus balen. Ik zal even haar bed verschijnen, want dat ziet er ook helemaal onder. Ildo stiert even lekker in de douche. Dus even wat fris beddengoed. Zakenbord bij Roelof Jan, die hel je aan zo weer even op. Maar jakkes jongens, ik ben heel naar kleur, maar die ziektekiem, bah. Maar ja, die ben had natuurlijk zo lang in quarantaine zitten, dus alles komt nou tegelijk. Tenminste, van mijn gevoel. Dus, nou ja, ik zal even bed verschijnen. Nou, die is wel lekker fris. Haar knuffeltjes zitten nog in de was. Dus ik hoop dat die op die droeg ben. Die maakt maar in een droegersmiet of zo. En sleepzak en pyjama. Alles gelukkig wel doebelt. Maar het wie nou alle wel echt op. Dus nou ja. Ik zal Ildo even nu te douche halen. En dan aan de zaken ophellen. Ik vreeg je denk ik Jelke dat hij dat doen wil. Want ik maak maar net met een spuiende en diarree baby in de auto. Ik heb me net verstandig. Ze spuide en ondertussen rond het eromdrekken. Ik zeg, ik ga er op het pyjamabroekje heen. Dat is echt super schande. En ze is helemaal met haarzelf mooi, dus dat is super sneu. Ik hoop dat ze gauw weer opknapt. Want nou, zoals ik zei, die ziektes, dat is nog eens wel voorbij jongens. Ja, we willen echt weer een beetje... Nou ja, zoen en fit en dan wel leuke dingen doen. Sakeer ik niks en voor die benen niks om. Dus, bah. Zullen we eens een kleintje zo doen? Ja, zullen we dat doen? Tutje. Best met mijn gouden. Ja, is niks op. Best met mijn gouden topper, hè. Dus dat hartstikke goed, hè. Ja. We doen een kleintje zo, maat. Nou, ik geloof dat ze er super wat van opknapt, hè, het spuien en de diarree. Best wel een beetje meid. Ik zal even het eten, meidje. Je krijgt appels en wattels. Even wat vitamintjes. Ik mag even zien ook nog wat vlees in de hoes hebben. En anders even wat uit de vriezer. Ik ben 3 dagen, zei jongens, wat die bij ziek ben. Maar dit zijn mijn goede berichten. Want we gaan met kwarten ons eerste optreden met Tiffany en de Rhythm Boys weer. Dus ik ga even wat kleren uitwasken. Ik ging het nou te droeg en ik maak het nou strikken. Valt me niet hoe het uit de waskamer is. Maar dit zal om. Schotjes met een poetsen zit het stof helemaal op. Ik ga de gitaartas op kleer zocht. Vestjes nog even tron aan. Van zover dat je het slagen hoe met de spuien en diarree tussen maar ik had er wel weer zin in weer even optreden, dus dat is wel leuk. Ik zal even zien ook nog vlees hebben en dan komt zaak aan. Dus die had je het mooi met Roelof Jan laten. Dus, A few moments later. Zaken, zeg maar dus. Gisteren wat horen, Elke? En dan ik hoor ik wat. Ja, dat was ik wel. Dat was die grote sussie. Die lietse grote zus. Ga je leuk baten met Roelof Jan? Wat gaan we dingen? Mijn nerf. Ja? Game. Games natuurlijk. Dat weet ik wel echt game waar. Het is vies waaien, hè? Geen warm moet te plaatsen. En dan krijg ik even Beppenwest. En we gaan nog even... Leuk man. Wat mooi met jongen. Mem had het niet naast kleden weten, jongens. Yes. Ja, zullen we vlees dan kunnen we een keer Zaken. Jongen, hou op. Nou, we hadden eten op. En nou, de laatste keer we hield het zo dat ik maatje het eten kleer. En dan na het eten rom het jelket op en ging ik in een blok om bij de hoen. Nou, het is nou mooi droeg waar, dus het scheelt. Zaken wil ik even mij. Dus eerst heb ik mijn mondbaljen. Pak hem eens! Pak hem!
Maar dat is wel lekker even. Jongens, dan night even uit de hoes. Wij vooral altijd bands, zoals zie ik ben heel tijd als het een hoes boem best. Even lekker naar buiten. Even lekker ouwe hoeren met de hond. En voor eerst is het ook leuk natuurlijk een blok om. Meestal ook een grut blok om, maar Hildo is net topfit. En Jelke wil aan wat in het hoes van, dus ik ga nou even de reet op een deel. Nou, dat vind ik echt prima. Even een beetje met de bal gooien. Altijd goed. Ja, gooi eens zaken. Pak hem eens. Pak hem, pak hem, pak hem. Pak hem. Die wie mis, zeg het, hè? Ja. Die weet nou net wat er maat hebben met 2 bal. Die is helemaal in de war. Goed zo. Gaan we aan deze? Ja. Ja, kom jongens. Kom de reet uit. Ja, hier is volgens mij het bal. Die is wat sneller, hè, zus? Ja. Jiske is heel snel. Hé, boef. Hé, boef. Meestal begin ik hier ook altijd bij het paardje de reet, zeg maar hier. Want ik kan er eerst even lekker los. Even een beetje zien in de circuit. En dan op het einde van de reet dan klik ik hem vers met de riem. Maar dan er even zien eerst in de circuit. Want hij is altijd zo enthousiast om het begin. Wat leven? Hij is pissen. Goed zo, goed zo, goed zo. Brave hoen. Netjes, hè? Waar is de bal? Pak hem. Maar je het zaak, hè? Ja. Al de raast, hè? Hier is achterzakel. Moet dat oplezen, hè? Oh! Oeh! En dat is onze droomsleer, zaken? Nou net! Oeh, tik hem! Haast hem! Haast hem! Oh, tik hem net vallen! Haast in de sleet! Die kleert die, hè? Ja. Je bent er weer welke trouwen? Oh! Ik vind de reden van mijn green ook mooist. Denk ik eigenlijk, ja. En jij? Zitten, zitten, zit. En pak hem. Oeh! Oh nee! Oh nee! Oh nee! Steen. Ja, kist de steen eens? Steen, dat stukje. Een stukje ging voor steen. Oh, ik denk dat Jipper is een stinkt, hè? Handje? Ja. Ken het? Smit maar op gas. Hot. Ja! Oeh, jakkes. Oh, we krijgen een goede plakkeringen in, hé. Oh jee. Nou, dan ben we haast op het einde van de reet. Achter bij de dik. En meestal klik ik hem daar nog vers en dan ga ik naar een blok om. Maar dit is echt goed. Lijkt nog ergens uit, denk ik. Ik weet het net. Oh, dan maar best ziekje. Ik laat je hem even zien. Je stopt met het paard, hè? Dan hebben we daar echt nog een mooi bosje. Hebben we daar ook nog een mooi bosje? Ja. Hebben we een keer bij hem pluk, wist dat nog? Ja, en hier hebben we nog een mooi liedje. Ja. Maar we gaan nou weer om naar Heitewiel nou. Ja. Kom maar! Go, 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 go! Waar is die bal? Gaan we nou 0 bal? Waar is die bal, Jis? Waar is die oren dan? Jiske, pak doe dit maar. Vast, vast. Was net met haar? Kom. Leiden we hierin? De oren leidt in de sleet. Uh-oh. Ja, geven we? Ja, stroomt? Nee. Oké. Er is al wat jip in je, dacht ik, zagen. Ja, maar... Ken je het? Ja. Je smiet een chip in de hol. Je smiet een chip in de hol. Lekker om hier te sleeën, wat chip in de hol. Bedankt. Jonkje kist ook gooien, hè? Oh. Oh, jakkes. Godzie, daddy. Ik kan hem... Bedankt, joh. Hey. En waar is die reden nou dan? Huh? Blijft het er net weer in, hoop ik, hoor. Ah! Ja, wat is? Ja, gooi ze met je, jongen, denk. Oh, jakkes, nou, dat gaan we dan een keer. Wat verdik, een baltje nog. Kom on. Huppatee. XJ, hè? Ja. Yes, go, go. Oh,
zakken. Ik voel het Het bier is stijl. Als je dan zie hier naar bij de oren. Hè? Oh nee toch. Bij de orenbal dan. Hé jongen, ik haal hier water in tegen. Maar ik hoop net aan die kant, want dan... Hè? Dat is te gek. Ja, dat is raar. We hebben samen een bal kwijt. Ik zit nog in een koetje. Daar is het. Wie dat die bal is, Jimmy? Jeska zaken. De voel is dat ook hier. Jeska. Hey, wie dat net die bal die op mijn holle gooit? Nou, ik ben er net. Nou, hebben we maar hier. Ja, maar dat weer diezelfde toch? Ja, Waar is die groene gedaan? ik nou. Nou, we nemen we hier mee. Jeske net iets beter, joh. Die hele jas is smerig. Wie dat? Ja. Oh, zaak. Waar is er nou mee? Oh, in de bed. Nou, wie nemen we wel hier mee? Die horen vinden we wel bij. Wie komt hier elke dag, joh? Nou, alles hier maar uit zaken. Het heeft wat vies wordt. Smiet maar in die mand. Dan was ik het net aan uit. Deze? Ja. En de broek kan enkel uit, want die is ook smerig. Lees niet. Lees niet. Zo zet hier maar bij de achterdoor. Goh, weer wel een spannende situatie. Hield het in een sleet. Ja. Oh, meteen. Zo. Ik lees net een broekje. Ja. Oké. Nou, Ildo, haar pyjama is weer skin en droog. En zo wat je achter me zit. Hey, Zie je zo. hallo. En ik ga het setje berggoed is weer skin, dus mocht er vandaag weer wat gebeuren, dan leidt dat vers clear. Die lees ik in model voor de wisselgiet. Fruitdingen. Voor de fruit. Voor de fruitclub, hè? Hey, zullen we een boekje lezen? Ja. Met al je naaiboekjes. En dit leek me wel leuk, van Pietje Fjouwer. Oh. Oepsie. Uh-oh. Pietje Fjouwer. Maar eerst, ik eens op je beschutten. Oh ja. Oei. Pietje Fjouwer. Ik ben mijn naai te doen. Zullen we hier zitten? Ja. Kom door naar de middel. Oh, dat hebben we wel zwier. Vallen. Vast. Gastje. Asje. Treien aaien in het skriezennest binnen al uit. Maar het pietje in het vierde aai kunnen dat net stikken krijgen. Tik, tik, tik. Tik, tik, tik. Zijn broertjes en zusken skarrelen al lang in het gezen. Mem skries wordt ongeduldig. Kom 1, 2 en 3, zei ze. Pietje Fjouwer redt het met. Wij gaan voort. Het is je vierste te gevaarlijk. De roepen en foxen loeren op ons. Nee, wacht je op mij, piepert Pietje Fjouwer terug de dap binnen. Maar hij jet wat gerissel, wat gewjukwjapper en dan niet meer. Krak. Hey, daar is het. Maar zijn familie is verdwenen. Dat is het even mooi. Dat is net een bal, dat is een peerskamer. Ai. Heiti hier een stofzoer, hè? Kijk, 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 kijk. Kiekeboe. Zit hem in de benen hier? Zo. Nou, dat is al wat fitter als van middellevenschap, hè? Hé, wie is toen even zie ik net? Helper? Het is klaar. Men had hem er alle baltjes al in de benen. Hij heeft de zaken zo nog één keer in een potje gamen. Ja. En dan gaan we tussen poetsen. Tussen poetsen. Pss, pss, pss. En dan kussen. Iedereen poetsen? Tussen poetsen. Zo. Klaar. We waren de sleep, zei ik wel als de bij is. We gaan tussen poetsen? Ja, poetsen. Poetsen, poetsen. Drie. Kijk dat, hè? Eerst met me, dan door. I. Maar is toch aasje maar even zelf. Goed zo, ja. Kijk dat, hè? Die nog even boven. Dat is er een kistje, hè? Die moet maar alleen naar Ja.
Dan mag je samen rijden. Wel lekker dat ze spuien niet, maar dat je dat ding. Lekker vier in de mol, hè? Maar waarom we spuien? Goed, zo alle tusjes wordt even mollen poetsen. Maar ik ben blij dat ze een beetje fitter bent. Wist van beetje wel heel ziek, hè? Ik ben wel heel schoon. Maar dat is iets. Poetsen, poetsen. Nou jongens, wat verdikken, wat een dijn, hè? Ik zal zaakjes er nog even tussen poetsen. En dan fles van Ildo. Net de volle molken erin. En daarna beide bandjes op bed. En dan zelf op de bank. Kloot wel. Zie je dit wel? Goed. Nou, ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen. En via het net de Chill app te downloaden voor op je tablet als telefoon. Oh, een nieuwe Chillvlog. Hey hoi. Wat gaat doen? Uit. Nee, net op. Uit. Klaar. Moelensjes aan. Poetsen, poetsen. Voor de mij. Kom jong, nog een bedje. Doei.